papa is toch nog best dom. Ik kan niet. Yes, hij was een waterhoofd. Nee, nee, nee. Dat zijn er nog hele. Ik had het allemaal bij, nee, hij doet helemaal niks. Oh, wow, goed op hem. Van een Instagram post geplaatst waarin je zat dat Jesse een soort van date had met Sarah. Ja. En toen vroeg heel veel kinderen, hey, hoe zit het met jou en Katie? Ja. Hebben jullie nog verkering? We zijn de drie rustige tiers. We zijn de drie rustige tiers. Yes, welkom bij een nieuwe video van... Drie Mamertjes! Ja, jongens. Oké, het is vandaag zondag. Papa? Ja? Mag ik ook meedoen? Natuurlijk mag je ook meedoen. En Pipje! Ja jongens, het is vandaag zondag. We hebben nu volgens mij 5 dagen lang in de sneeuw zitten spelen. Ja. Wat vind je van de sneeuw? Ben je daar klaar mee of nog niet? Leuk, alleen ja. En voor alleen koud zijn, dat vind ik echt niet fijn. Ja. Als het warm was en er was gewoon sneeuw, dan vond ik het heel leuk. Ja, dat zou lekker zijn. Maar vanaf volgende week wordt het weer 14 graden en ik kan echt niet wachten, maar dan is de sneeuw wel weg. Ja. Dat maar wel. Wat wilde jij nog doen, Jesse, nu nog met de sneeuw? Besturen de auto. Ja jongens, nou laat even zien. Ja, want we zijn inderdaad bezig met opruimen, want dan zal ik jullie zo vertellen waarom precies. Maar nou vonden we deze weer op zolder. En, kijk ja, hier staat Maaien. Ik heb ook nieuwe banden gekocht. Dit zijn mijn andere banden. Deze heb ik gewoon gekocht. Ja. Vroeger. En zo ziet dit er nu uit. Ja, die hebben voor mij vorig jaar hebben we deze gekocht en die hebben we 1, 2, 3 keer gebruikt en dan is het... Zo. Oh, hard. Kijk dan. Nou, we zijn nu even bezig met de batterij opladen. Ik hoop dat ze het allemaal nog doen, want op de een of andere manier blijft deze maar rood en de andere is groen. Dus we moeten even kijken. Kijk, Sam heeft er ook eentje. En we hebben zo'n accu hier, zo'n Jesse praten gewoon nemen. Wat moet je? Maar het gaat niet binnen 10 seconden opgeladen. Oh. We hebben echt net 3 minuten erin. Kijk, jongens, papa is toch nog best dom. Zijn we hier een filmpje aan het kijken? Volgens mij, ik denk 1,5 jaar geleden, niet afgelopen zomer, de zomer ervoor. Of zelfs nog misschien de zomer daarvoor. Ja. Maar kijk eens, kijk eens, Robon. Ja, wat is er mee? Een stuk mager. Daar gaat deze video ook een beetje om. Zoals jullie weten, ja, een goede ezelbruggetje. Zoals jullie weten zijn we bezig met afvallen. En nou hebben we dus hier wel een hardloopband. Maar dan krijgen we nog meer sportattributen. En dan willen we dus eigenlijk dit allemaal, moet allemaal weg. Dit zijn echt heel veel spellen en weet ik wat allemaal. Maar inderdaad, op zolder hebben we ook nog een aparte ruimte. Dus we weten niet zo goed waar we de sportkamer willen hebben. En we zijn nu dus bezig om helemaal leeg te halen. Dus dat gaan we nu even doen en we nemen jullie mee in hoe we dat gaan doen. Tevens hadden wij gisteren een hele leuke video gemaakt waarin Jesse een soort van Valentine date had samen met zijn vriendinnetje Sam. Hadden we met zijn vriendinnetje Katie. Hadden we een post van gedaan op Instagram, maar toen kregen we heel veel de vraag, hey, komt er ook een Valentine date video van Sam en Katie? Nou, Sam die zit daar zo. Ja. Daar gaan we straks even wat over vertellen. Daar gaan we straks even wat meer over vertellen. Nu gaan we een beetje hazen, want het is al 3 uur en we willen voor het donker een beetje klaar zijn dat de auto helemaal vol is. Gaan wij naar boven toe? Wij gaan naar boven. Ik hoop dat jullie kunnen abonneren in de tijd dat wij naar boven zijn. De tijd gaat nu weer redden! Nou, zoals jullie weten, dit is de bakkertjeskamer. Die kennen jullie wel. Nou, ook wel een klein beetje een soortje. Nee hoor. Nou wel. Maar, over rommel gesproken. Kijk eens jongens, dit is pas echt... Nee, kijk, jongens, dit is onze rommelkamer. Dat is echt jouw kamer dat eigenlijk? Ja, voor strijken. Maar... Ja, moet je kijken, ik kan het een beetje bijhouden, want het ziet er niet kijken. Oké, okay, dit is echt heel veel allemaal spullen die we ooit voor video's hebben gehad. Hier een hele opblaaspak hebben we hier zo. Slijm hebben we hier zo van alles. Kijk, dit is allemaal van de camera. Kijk, dit, jongens, dit was onze hond. Kijk, wat een mooie, prachtige hond. Oh, jongens, dankjewel voor de camera. Dat is alleen maar de doos, alsjeblieft. Dit zijn allemaal knutseldingen. Van de kinderen. Ik heb zoiets van, gooi dit gewoon allemaal weg. Maar Imgur die wil het gewoon allemaal bewaren omdat het dan nostalgie is of zo. Van later. Ik wil eigenlijk een box halen. Ja? Zullen we zeggen naar boven of naar boven? Naar boven. Ja. Waar ik er alles kan in doen. Eentje voor Jesse, eentje voor Sam, eentje voor Pip. Oh, en dan leuk, moet je zelf uitzoeken of ze dat willen hebben of niet. Ja, dus ze denken later als ze jaren 20 zijn dat ze dan dit zien en dat ze oh, wat leuk dat je het bewaart hebt. Oh, heb ik dat gemaakt? Maar kijk, dit is jouw kind. Wat is dit? Ja, dat is toch leuk? Wat is het? Ja, weet ik veel. Kijk eens. Ah, oh, die kan ook wel weg. Kijk dan, wat schattig. Wil je dat weg nu? Jongen, oh, een beetje zo. Zo lijkt het met die waterhoofd. Kijk dan, als je zo kijkt. Kijk dan, kijk dan. Ah, nee, ik kan niet. Jesse met zijn waterhoofd. Waterhoofd. Als je zo kijkt naar het beeldscherm, Jesse. Kijk naar het beeldscherm. Moet je naar het beeldscherm kijken. Lijkt dat ik een heel groot voorhoofd heb. Hoe kan dat? Nou, dit is jongens, was het Jesse, Sam of Pip? Ik heb het antwoord net al gezegd. Oké, jongens, dit is allemaal van het slijm maken wat we toen deden, maar dat doen we nou toch niet meer. Ik gooi dit allemaal weg, hè, Em? Nee. Nee, joh. Jawel, dit kan allemaal weg. Oh. Dus,
Jezus. Dit kan toch weg, dat gebruiken we toch nooit? Tuurlijk wel. Zullen ze toch nog een keer slijm maken? Ze wil maken nooit meer slijm. Ja. Wil ik wel. Nee. Nee, mag niet van jullie, omdat het altijd de klieren. Omdat het een zooitje wordt. Oké, jongens, het is echt heel erg om met deze twee puin te gaan ruimen. Want hun willen, ik weet niet of jullie de programma's kennen, die Engelse programma's waarin mensen van die hoe noemen we dat? Van die verzameldrang hebben, dat ze alles moeten bewaren. Dat hebben hun twee dus ook. Ja, ja. Ja, wat ja, ja. Oh, papa, we hebben nog meer lampen. Kijk, Sam, mag dit allemaal weggegooid worden? Nee. Wist erom? Want we hebben nog nodig als we gaan knutselen. Ik wil hier meespelen, jongens. Dat is wel fijn dat Jesse meehelpt, hè? Ja. Zeg, maar zonder zijn hulp duurt het 2 uur, maar met zijn hulp duurt het gewoon echt 3 uur. Ja, omdat hij. Of langer. Ah, kijk eens, Sam's oude crocsjes, jongens. Nou, die passen nog goed, Sam. Hey. Oké, jongens en meisjes, ik doe het wel anders. Ik doe gewoon stiekem alles weggooien, want anders wil ze alles bewaren. Zoals deze ding is net zo nodig. Dus dan gooien we gewoon weg. Wat dit gooi. Niks. Kijk, dit kan ook wel allemaal. Wat je nou, niet bijzonder. Nee, wat is dat? Ik wil het even weten. Nee, hou op. Nee, zeg even. Nee, nee, nee! Dat zijn er nog hele, of niet? Nou, hier begint het al een klein beetje leeg te worden. Kijk eens hier zo. Ja, het is nog niet heel veel, maar. Daarentegen. Het is ergens op te lijken. Ja, alleen. We verplaatsen gewoon de rommel. We verplaatsen gewoon de rommel. Bart, maat of sterk? Jullie werken niet eens mee, man. We zitten alles alleen te doen hier. Ja. Doe maar vasthouden. Man, een spijkertje. Oké, nou jongens, het begint al aan vol te raken. Ik heb boven nog heel veel spullen staan, maar Pip die helpt heel goed mee. Ja, gooi dat erop maar bij. 1, 2. Ik zal je. Ja, ja. Hop. Oh, jongen, haar hulp is zo fantastisch. Ja. 1, 2. Ja. Hop, te plat. Hé, hey, goed bezig. Oké, jongens, maar wat het leuke is, Pip die wil heel graag meewerken. Alleen, kijk, ze kan natuurlijk niet die zware planken hier zo doen. Maar dan heb ik wel een idee, let op. Pip. Ja? Wil je er meewerken? Ja. Ik ga even de auto wegzetten. Oké. Okay. En dan gaan we verder. Oké. Okay. Oké. Okay. Ja. Gaan we hier even wachten? Ja. Ja. Gaan we. Ga er met papa mee? Ja. Naar de stort? Om mee te helpen? Ja. Oké. Okay. Ja, doe maar. Zit vast in de sneeuw? Nee, zit hij vast in de sneeuw? Pip, de auto zit vast in de sneeuw. En nu? Oh. Zullen we eerst gaan duwen? Kom, gaan wij duwen. Oké, duwen, Pip. Duwen. Duwen. Nee. Kom, duwen. Duwen. Kom, samen duwen. Nee, hij doet helemaal niks. Helemaal niks. Wil jij mij helpen? Ja. Mijn auto zit helemaal vast. Okay. Als we even jouw buggy pakken en dan trek jij met jouw buggy, trek je mijn auto eruit. Kan je dat, Pip? Zullen we dat doen? Ja. Echt? Maar dat is leuk. Ja. Ga je papa meehelpen? Ja. Sam. Sam! Ik denk dat we een touw moeten spannen. Anders kan papa niet uit de sneeuw komen. Papa! Ja. Wat zei je? Ik wilde zeggen, dus ik moet even hierheen komen. Wat is er dan? Ja, kom even rond. Ja. Oké, ik hoop dat dit werkt, Pip, want de auto zit echt helemaal vast, jongens. Kijk, die touw mag door de lus heen. Is gelukt? Ja. Goed zo! Ja, super. Hé, hey, wat goed van jou! Ja, jij kan goed helpen. Even de gordel aan. Even de gordel om, heel goed, vind ik ook. Ze filmen op die kant en dan een bocht maken, oké? Dus je moet eerst hier, Pip, kijk eens. Je moet eerst deze kant en dan ga je daarheen. Oh, even wachten, even wachten. Ja, doe maar, Pip, kom maar. Ja? Goed zo. Oh, wow, goed zo, Pip! Oeh! Oeh, even wachten, Pip, Pip, Pip! Je moet een stukje deze kant. Ja, deze kant, heel goed. Goed zo. Goed zo. Ja, ja, ja. Oeh!
Hij kan. Oeh, het gaat allemaal net. Je hebt papa eruit gered. Yay, wat goeie van jou. Hey. Jullie hebben het zo goed gedaan dat ik de sneeuwbal op je moet gooien. Oeh. Dat was grappig. Ik heb jou Lego. Goed, Pipje. Zonder Pipje had ik het gewoon niet. Nee, echt niet. Nee, dankjewel, man. Goed zo, Pip. Ja. Ja. De batterijen zijn opgeladen, jongens. Dit is je kap. Alleen is zo af. Oké, okay, ik ben benieuwd wat hij doet. Nou, zo te zien wel. Wow. Hop. Kijk eens, jongens. Wow. Sam aangereden. Oh nee, Sam aangereden door een auto. Gaat hij echt ijs op? Wat een auto op het ijs. Oh! Sam, ik weet niet of jij nog op het ijs komt, schat. Zo, is hier een slipper, joh. Woe! Hij slipt wel lekker, hè? Oké, nou, we willen eigenlijk naar binnen, maar we willen toch één keer proberen om deze schans te doen. Kom op, Jesse. Wow! De schans was eigenlijk daar, maar goed. Ik heb zojuist lekker eten gehad en eten patat. Jess is echt heel vervelend. Ah! En dit is Sam. Wat is dat? Wat is dat? Een ijs! Heel reuze eitje. Reuze roze eitje. Ja. Ijsje, niet eitje. Oké, nou mama is lekker alles aan het uitpakken daar zo. Maar Sam. Oh. Ja, Pip gaat even met de kont. Kom ze. Hoi. Oké, maar Sammetje. Ja. We moeten nog even ergens op terugkomen. Ja. Zoals ik in het begin van de video al zei, we hadden een Instagram post geplaatst waarin je zat dat Jess een soort van date had met Sarah. Ja. En toen vroeg heel veel kinderen, hey, hoe zit het met jou en Katie? Ja. Hebben jullie nog verkering? Nee. Geen verkering meer? Het is over. Is het, het is over. Ik moet wel zeggen, Katie is echt een heel leuk meisje, hè? Dat vind je ook nog steeds. Ja. Maar ze zagen elkaar natuurlijk heel weinig en dat was een beetje... Ja, door de corona. Maar jullie blijven wel dikke vrienden, toch? Ja, dat is wel waar. Wel dikke vrienden. Ja. Nou, dat is wel leuk. Dus je bent vrijgezel? Hè? Dus je bent vrijgezel? Zo heet dat. Zo heet dat als je geen verkering meer hebt, dan ben je vrijgezel. Dat betekent dat je geen vriendinnetje of geen vriendje hebt. Oh, ja. Hé, hey, en ben je nou gelijk op zoek naar een ander meisje of vind je het wel even best wel? Ik vind het wel lekker chill. Nee, maar ik ga niet op die dag gelijk een andere meisje. Nee. Oh. Wacht even een beetje. Ja. Dan, Nou, een jaartje. Een jaartje. Nou, we zijn nog niet klaar met onze nieuwe sportkamer. Er moet nog een hoop gedaan worden. Ja, alle keer gaan we een video maken over onze sportkamer. En de... Op zolderdag. Als het helemaal klaar is. Ja, dan gaan we helemaal doen. Helemaal klaar. Nu gaan we lekker eten. En bedankt voor het kijken. Als je nog geen abonnee bent, zeker abonneren. Doei! Doei.